Wij hier nu het op een de meeste zinnen van Nederland en verder is het een koude dag. Een koude dag met een stevige wind uit het oosten of noordoosten en dan kun je maar goed klaaien. En uiteindelijk zal dat de komende dagen niks blijven. Gewoon wel uit de temperatuur in deze tijd van het jaar zomaar bij de halve graden in hoe dag, maar daar komen we de komende dagen nog lang net aan. Joen en vannacht. Een koude nacht met temperaturen tussen +1 en -2 graden. Maar het viel volle koude aan. Ons zo'n -9 of -10 graden. En het komt door de krachtige petiten harde wind uit het oosten en noordoosten waai. En morgen is het nog een koude dag met temperaturen om bij de 4 graden heen. We hebben wel zin in, maar er is een protte bewolking en meer bewolking als joort. En de wind die komt morgen uit het noordoosten waai. Matig en krachtig, vielt nog altijd een koud aan. Het vielt koud als om bij de 0 graden heen. Ja, en dan terug naar de nacht. Nog wat lichte frost en dan zetten we op naar het fruitsjoch. Sneeuw, sneeuw en manje, 3 dagen op een richtje maar droeg waar. De zinnen er redelijk bij. Hoe daar zo'n of 8 graden, nog altijd te koud voor de tijd van het jaar. In de nacht eerst nog frost, -2, -1. Van sneeuw en manje om bij de 0. En manje kunnen we dan correct op een 0 uitkomen. En de echte maartijdstemperaturen, de dubbele cijfers, verwacht ik vandaag dat ik een waantje. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.